zelf. Ja, ik ook. Ik ben hier op mijn pc het kaatsen. En ik wens iedereen een fijne dag toe. Groetnis. No, maar zo Oh, daar hebben we hier. Oh ja, dan ook begint het. Nou, we moeten eens even voor het mooie winkel in Fransen. Hoe voelt het bij? Ja, best. Best? Ja, Oh ja, leuke ze is nog winkel. glas. Ja, mooi spart. Nou, en daar was toen is het ook nog gaan. Nou, de cd vind ik het allerleukst. En zo'n, Ja, we dachten eigenlijk al je van die van decoratie van haar eigen huis. En de helft van de buurt is nog met ons. nee. Met het helemaal vol? Ik ben Jelme en ik ben op de PC. Ik ben Sandra en ik ben op de PC. Ik ben Bianca en ik ben op de PC.